ik zou niet weten wat mijn dierbaarste kikker is. Ze zijn me allemaal even lief, want ik heb ze allemaal gekocht en gekregen. En. Hoe is die kikkerleefde begonnen? Nou, maar als je met een kikker die mijn dochter gemaakt heeft op de ULO. Nou, Sjoch. Hier is er. Maria Markenstein, MM. En dan klas 2B. Fantastisch. En zo is het begonnen, hè, mij? Nou, ik denk het. Dat weet ik eigenlijk niet zo goed meer. Maar op een gegeven ogenblik was er een soort van kikkertik. Ja, die houdt een beetje ongelukkig vast. Nou, hier is. Het is net als zaten 7 kikkertjes. Kijk, mijn totem. Hij zit een beetje verscholen en hij is omringd met sieraden. Hier is een krukje. En sjoch, daar zie ik een kikkers. Ik weet het al, deze heb ik uit Canada vandaan. Daar ben ik ook al eens een keer geweest. En daar heb ik dus dit kikkertje gekocht. Maar ja, het gaat er natuurlijk om dat ik in Canada geweest ben. En daar was een kikker. Maar je had toch echt nog in je... En dat wie een condoom? Ja, maar die is in elkaar gezakt. Kijk, die zit hierin. Maar ja, ik durf hem niet open te maken. Want ik ben bang dat hij dan uit elkaar valt. Maar je kent het randje, het randje kan je nog zien. Komt er een keer een moment dat je denkt, ik doe al die kikkers voort? Nou, dat zal wel komen, maar dan ben ik er ook niet meer. Nee, dan ben ik er ook niet meer. Wat is dat? Dat stik dat je ze toch houden willen? Ja, dat is de herinnering aan de leuke herinnering. De leuke herinnering. Maar dus de herinneringen van die kikkers en van waar je het kriegen. Ja. En dat is eigenlijk de verzameling. Het zijn verzamelde herinneringen. Aan leuke dingen. Dat is het. Hier is het alleen maar begonnen. Julia Sampson. Beautiful. Wat voor collecties zorgen we hier? Een collectie van aardewerk. En het is hoofdzakelijk Maastrichtse aardewerk. Maar ja, wij hebben dan ook nog een collectie van malkantjes. En daar hebben we ongeveer zo'n 150 malkantjes van. Dus we hebben een aardig assortiment. Dit is een goed voorbeeld van een hobby die het aardig te horen is. Ja, ik kan wel zeggen van het is een hobby die door de hoorn is, maar wij zitten van het is eigenlijk een virus. Maar wel een gezonde virus. Hier is je al die voorwerpen van Hannie Mijn. Hannie Mijn, dat was een keramiste uit Vinkenga. Helaas leeft hij niet meer. En daar ben wij enkele jaren verliezen ik mij begon te verzamelen. Wat vinden jullie nou leuker? Het hebben van God of het ziekje van God? Allebei. Het ene gaat net zonder het andere. Dan zijn we net alleen een verzamelaars, maar om de verzameling een beetje betaalbaar te krijgen, toen een week rommelmerken nou en kwam van alle leuke dingen zien. En die proberen we dan weer voor een zacht prijs te verkopen. En dat zul je hier.
Nou, dit is de uitbreiding van uw verkoopruimte, zou ik maar zeggen. Wij nemen dat van de tijd van toen. Want we proberen spullen van vroeger te krijgen. Als we de Romenberg uitstruinen, dan kom ik wel eens hele aparte dingen in. En onder andere dit. En dan wil ik je eigenlijk aan je vragen van, wat is dat? Ik denk, dat is zo nee. Ik heb geen flauw idee. Nou, ik vind het wel. Nou, dan moet de meesten thuis even goed en nooit denken. Ik wil er nog één tip bij aan. Het wordt net in het ziekenhuis gebruikt. Ja, hier heb ik weer dezelfde vraag. Wat zullen we hier? Ja, wat zou je zeggen? Daal erop beeldjes. En er zijn al je ambachten, oude ambachten. En daar hebben we nou 93 van. En we moeten nog één hebben. En dan hebben we het volledig. En dat is de violist. Dat ik voorstel, alle mensen die heet joggen. De violist zie we nog. En dan kunnen ze altijd beschikbaar terug. Dan nog even rondkomen op de bijzondere projecten waar we dan zien komen. Het antwoord op dit, wat dit is een wijnkoeler. Hier komen de ijsblokjes in en daar komt de wijn in.